not all roses when the rain blows. So in my hand Meinder Talma, muzikant, schreeuwer en bovenal droegkloot puur zang. Ik heb laatst een boek over de evolutie gelezen, waarin staat dat billen bij de vrouw dienen als een soort opslagplaats voor slechtere tijden. In de Aroen het hier verschijnen al een grut al cd's en boeken van deze 40-jarige Fries om Utens. Nou is het dan Tamango, een muziekfilm waarin het levensdrama centraal staat. Bijzonder aan dit project is dat Talma in de theaters het stuk live speelt met zijn band als soundtrack bij de film. Voor de beelden broekte hij de video 8 opnames van haarrolspeler Michael Hall als leidraad van het verhaal. Hoe is dit idee ontstaan? Ik ga in 2001 staan we met de Negro 10 dagen op het festival Noorderzon in Grains, in een SFV-wijn. En elke jongen hier een gastartiest. En toen had ik bij Super 8 filmpjes van Michael Hall had ik toen 12 versjes maken. En dat is toen in de jaren daarna, in 2001, had ik er een beetje een verhaal van maken, een fictieverhaal. En ik had het toen ze me vregen in 2006 om een voorstelling te maken in een Walhaus in Grains. Had ik toen die Tamango plaat had ik toen in feite daar uitgevierd. Toen had ik in 2007 alle versjes opnamen in de studio. En toen kwam ik bij de platenbaas en die hield toen net die voorstelling zo. Die zei van, waarom maak je geen speelfilm bij de cd? Ik vond hem prachtig. Ik vind dat de muziek komt volle beter bij die jongen. Als het live is. En dat vond ik heel erg mooi hierom. Als je gewoon achtergrondmuziek had bij een film, dan is het toch heel oors. Dan ben je meer bezig met het verhaal. En ook wie het verhaal eigenlijk de muziek. En dat maakt de film heel erg bijzonder. Ik was erg onder de indruk van de muziek. Het beeld vond ik af en toe wel erg warrig. Maar al met al vond ik het eigenlijk wel heel mooi. Ja. Een grutpad van de film speelt hem aan in het Walhaus, een architectonisch bouwwerk uit 2001 met uitzicht op het Hoornse Mar bij Grains. In 2006 werd tijdens het Noorderzonfestival op deze locatie ook al een versie van Tamango live vertolkt. De opzet wie het doel liep was oors, het publiek roem maar de muzikanten mooi van scène naar scène in het huis. Loopt er dan nou nog wel wat oer van de sfeer? Ja, ik vind het nou een veel mooie sfeer. Mensen kennen nog heel in die filmdoeken. En de muziek is echt wat dieper. Het begint toen een sobere bezetting vanwege de weinig ruimte in de Walhaus. Ik vind dat wel mooi worden. Een soort levensdramatiek in deze film. Ja. Hoe komt je erbij? Ja, wat dingen die je zelf moet maken, wat betocht, het leent zich wel vaak voor muziek, hè? Wat levensdramatiek. Dus gedeeltelijk autobiografisch? Nou, nee, maar gewoon het gevoel dat je soms had, dat had ik misschien wel in verwerken, maar net. Nou ja, je had wel eens perioden dat je dan. Nou, tenminste heel nog op in frommers verkeerd binnen misschien en dat verkeerd keert. Ja, dat gevoel wel een beetje. Van het filmische pad van Tamango werken Meinder Talma geer met de Drentse regisseur René Duursma. Ken de muziek zonder beeld of oorzon? Muziek kan zeker zonder beeld. Het is prachtige muziek, hele beeldende muziek ook. Ik heb natuurlijk eerst een cd gekregen en daar komen gelijk allerlei ideeën en beelden bij op. Beeld kan niet zonder muziek, want er zit geen dialoog in. We hebben maar een paar stukjes echt opgenomen met dialoog die in de montage zijn terechtgekomen. En de muziek fungeert eigenlijk als een voice-over. De muziek is de verteller van het verhaal. Talma gooit het bij dit project wol oer een volslijn orenboeg. In plak van weer eens het stralende middelpunten wezen voor zijn eigen creatie, had hij nou een beskierne rol kiezen op de Eftegroen. Daarnaast is dit Talma's eerste Engelstalige project.
Nou is de film is nou het centraal punt en de band die speelt in het chest van de film. En ja, ik ben ook geen zanger, maar de zanger had ik, die speelt ook gewoon in het chest van de film. Ja. Waarom had je zo verkeerd? Ja, zij dat groeit. Die had die film erbij maken en ja, het is gewoon één geheel. Dus je had nog net dat je een frontman had die de zaak naar hem toe, maar ja, de film is nou de blikvanger. Regisseur voor de muzikanten, maar ja, dat hou je voor de live versie zelf voor verkozen. En nou, optredens? Ja, die binnen nog wat in te maken. De CD-DVD komt uit in april, 3 april, dus we gaan nog even de tijd. Het is wat een grote zware productie om bij te zetten voor dadelijk, maar had misschien even zit hier nodig. Kun je misschien in Friesland naast deze voorstelling zijn in het theater? Nou, ik denk in het Noordelijk Filmfestival en misschien wat het theater is misschien inderdaad. Dat zou mooi werden. Ja. Nog niks concreets? Nee, dat is. Nee.